Na een geslaagde editie in 2025 organiseert dialectgroep Angers ook dit jaar een open repetitie. Dinsdag 13 mei om 8 uur zijn geïnteresseerden van harte welkom in de Poort in Kessel om kennis te maken met de groep en hun dialectmuziek. Zomerwindje weer of geen weer. Kom maar aan een donderdag. En ik ben er, ja, ik ben er. Ben er voor die. Ben er voor die. Iedereen kan mij zingen. We hebben hele toegankelijke nummers, ook moeilijke nummers. We zingen vierstummig. Alten, sopranen, tenoren en bassen. En ik moet zeggen, ja, op sommige stumgroepen kennen we nog wat we doen, breiding gebroken. En het maakt niet uit of ze nou jong of oud bent. Dialect kunnen we altijd binnen. Veerzin nu toch bij ei, weinig dat is zo fijn. Veel gaan nu achterij, wie een boemeltij. Dialect is erg belangrijk omdat we, ja, dat is ons moederstaal. Daar praten we in, daar drukken we ons in uit. En ik moet zeggen, ook als we in allerlei optredens hebben door gans Limburg hier, want we zitten van Voerendaal tot ja, zeg maar Venrooy, dan ja, merken we gewoon dat mensen heel herkenbaar mij kunnen zingen. En ja, dat is gewoon heel leuk om te zingen. Ben ik gisteravond naar huis gebracht. Ik zou het willen weten, ja zeg het naar gerust. We krijgen wel veel aanvragen voor optredens, dus die aanmoede is er zeker. Alleen om de stap te zetten voor mensen om actief te komen zingen, die is nog het klein. Dus die willen we met zo'n open repetitie verkleinen, zodanig dat mensen ook ja, toch de stap durven te wagen om deel te komen nemen om in een groepje te komen zingen. Dat is gewoon heel leuk, is heel gezond voor lijf en leden. Met de open repetities op 13 mei en 17 juni wil Angers mensen uit de regio op een laagdrempelige manier laten ervaren wat zingen in het dialect inhoudt. Tegelijkertijd hoopt de groep nieuwe leden te enthousiasmeren om zich aan zich te binden. Als ze maar zin hebben om te zingen, of ze kunnen zingen, dat kunnen we allemaal goed. We hebben een goede dirigent, die kunnen met een week vanuit het zuiden van Limburg heen naartoe. Dus dat kunnen we altijd goed. Gisteravond naar huis gebracht. Ah, dat is ook goed.